Welkom in Sochi en welkom ik in de Adler Arena. Dit is het plak waar Aaste het Reterien plak vindt. En dus ik, Sven Kramer, Jorrit Bergsma, Irene Wust en ze zullen zelfs al je beziekje een Olympische medaille binnen te slepen. En misschien wel meer dan één. Maar er gebeurt hier meer. Dit is bij Gelieks het Olympisch Stadion. Eind gebeurt je net volle, ja, de opening en de sluiting. En na het Olympische Spelen vindt je dan ook nog het WK voetbalplak. Dit is het IJsberg Arena. Je vindt het kunstriedenplak, maar voor u is kijk wat nieuwsgieriger ik het shorttracken. Dus onder oren Daan Breusma, misschien wel Rianne de Vries en vanzelfs ik Shinky Knecht. En die hier hield ik een training en daar mochten wij bij wezen. Die training is eens vooral een kwestie van ijsproeven. Wennen aan het ijs. Maar voor Shinky is dat geen probleem. De baan staat er mooi bij. Een beetje zacht, maar voor de rest weer prima te doen, hè? Op de tribune zorgen we de grootste shorttrekker van de wereld. Meervoudig Olympisch kampioen, de Amerikaan Apollo Ono. From what we've seen in the European Championships, he wants to win, and nothing less is going to satisfy him. So I think it's good to see. The entire Dutch team, in my opinion, has improved dramatically. Maar Shinky is net alleen nog maar bekend door zijn opvallende rieden en zijn fraaie stijl. Intussen ook door zijn middelvingers. Look, at the end of the day, I think it shows that Shinky, he wants to win. He's passionate about the sport. De bion van de middelvingers ging de hele wereld door. Zij kennen het dat deze Braziliaanse journalist Shinky ook graag interviewen wil. Maar zijn Engels is nou net bepaald goed. En dus vreegt hij mij om 2 vraagjes te stellen. En dat gaat dan ongeveer zo. Hij wil graag weten hoe Sto het viest om te knokken tegen de Russen. Nou ja, dat vind ik hartstikke mooi, hè? Ja, natuurlijk, jij bij sport. Ik wil het liefst iedereen afslaan, dus zeker de Russen ik. En nou hier ik het idee dat hij eigenlijk bij die kwam vanwege die middelvingers. Ja, dat dacht ik. Dat kan er wel via.